Het doel van de ecologische haatstructuur, de EHS, wie om verskate natuurgebieden met elkaar te verbinden. Maar toch rijksbezuiniging schiet dat nou net terug. En dat wielst het juist heel wichtig is voor een soort planten- en bistensoorten. Het voorbeeld van de otter is des te duidelijker. Hè? Dat beest is nou weer waarom en dat maakt van een gebied naar het andere gebied. Dat is juist een beest die een heel soort beweegt tussen gebieden in. En we zien dat die platrieden wordt. Dus dat net alle jaren, maar een aantal wel te volle. En dat is een duidelijke indicatie dat die verbindingen tussen die gebieden net in orde binnen. Nevens het Frieske Geer moet die verbinding er daarom wel komen. Als het net keer mooi de EHS, moeten de natuurbeheerders en boeren het zelfs maar doen. Het idee is dat nou via het landbouwbeleid ook voor een pad regelen worden kan. De landbouw moet vergroenen, dat zijn regels van Brussel. En dat jouw kansen om het landschap waar de landbouw in plak vindt tussen natuurgebieden in zodanige interiortje, dat die als verbindingszone fungeren kunnen. Voor een oorpad kunnen we misschien via uw weterinfrastructuur, via de vierten en kanalen, door de oevers wat aan te passen, door knelpunten in wegen op te lossen, kunnen we een pad oplossen. Er is ook goed nieuws, de bestaande natuurgebieden worden met elkaar 15.000 bunder groter.